Stef, ook op jacht naar de zomerhit van 2015, hè? Nou ja, op jacht naar de zomerhit. Ik bedoel, het is een liedje wat steeds weer boven komt borrelen. En het stond op een van mijn vorige albums. Ik denk voor deze tijd heel toepasselijk. Geniet van het leven. En ja, je ziet toch hele gekke dingen om je heen. En eigenlijk ook vanuit de platenmaatschappij dat ze zeiden... ja, breng hem nog een keer op single uit. Want er wordt zoveel om gevraagd. Ik zei, ja, als er om gevraagd wordt... dan denk ik dat dat alleen maar een voorrecht is. En ik breng hem uit en ik zie het wel. De reacties zijn fantastisch. Heb je er een verklaring voor dat zo'n oud liedje ineens toch boven komt drijven? Waar ligt dat aan? Ja, wat ik net zei, misschien heeft het wel met de tijd te maken. Ik zou het niet weten. Het is natuurlijk wel hoe langer je bezig bent. Mensen gaan ook niet alleen naar je singles luisteren, maar ook naar je albums. En we hebben natuurlijk in 17 jaar ben ik alweer bezig. In 17 jaar tijd zo verschrikkelijk veel liedjes gemaakt. Ook heel veel nummers die bij het grote publiek minder bekend zijn. Omdat het pure albumtracks zijn. En dit was gewoon een liedje wat het wel verdient om toch op single uitgebracht te worden. En ja, ik ben er waanzinnig trots op. Dat was ik al. En ik hoop dat de mensen het leuk vinden. En voor de rest of het een hit wordt, ja, dat is aan de mensen. Waar ben je verder mee bezig? Nou, we zijn weer druk bezig met nog een nieuwe single die later dit jaar uitkomt. Volgend jaar mijn tweede live concert gaan we weer doen in Kampen op 5 maart. Dus daar zijn we ook achter de schermen heel druk mee bezig. En ja, voor de rest, we zijn ontzettend druk weer met optredens in het land. Ik heb natuurlijk mijn café er nog bij. Dus ja, druk. En volop genieten, dat is het allerbelangrijkste. Je verveelt je niet, je kunt het allemaal nog wel overzien. Ja, nou, soms is het moeilijk, maar ja, goed. Ik laat me altijd leiden. Ik ga nooit zeggen van... ik zeg nooit, ik doe over een half jaar dit of wat ook. Ik laat het allemaal gaan. En als ik iets niet leuk vind, dan stop ik er acuut weer mee. En ja, voor de rest... ik denk dat je alleen maar blij en bevoorrecht mag zijn als je dit mag doen allemaal. En ik ben daar heel trots op.